De Boerderijenstichting Friesland is druk dwaande met het inventariseren van oude koetshuizen. Liek bij de monumentale Balstienplaats bij Eelsum. Dit koetshuis wie er begin deze eeuw min onta. Maar is leefdevol restaureren door de eigeners. Het koetshuis dat wie een bouwval. Wat voor alles hebben we het broekt. En door de stad ben we zijn van het met afbrutsen weer afgerenoveerd. Hebben monumentenzorg naar gebellen van kan het een monumentenlijst. Want ik denk ik heb echt een soort subsidie krijgen. Maar ze zijn helemaal niet geïnteresseerd. En toen hebben we dus wel opknappen laten. Wie dat joer? Dat had 1% kosten, ja. De Boerderijenstichting Friesland had de inspannings van de familie Terpstra waarderen met een tredde plak bij de wedstrijd Pleats van het Dier. Bij de inventarisatie komt de stichting en een soort vertutteerde koetshuizen zien. Liek als hier, in Dokkum. Het is echt een van die mooie juweeltjes, neemt hij dat dan. En mooie juweeltjes die je eigenlijk bewaren met de zoen. En ja, het staat op geen enkele monumentenlist. Nog rieks, nog gemeentelijk. Dus vogelvrij. En de heer Bos joeg, ze krijgt al aan. Als ik geld krijg, ik zou het eigenlijk wel graag opknappen willen. En we een beetje herstellen in de oude stad. Omdat de koetshuizen nog geen enkele bescherming genietje, had de eigenaar alle vrijheid om het gebouw te slopen. Een subsidieregeling voor de restauratie van koetshuizen mag dat voorkomen. Ja, wij weten dat de provincie Friesland had er natuurlijk wel erg voor, maar gaan ze er geld voor. En dan moet er echt capaciteit komen om dat beleid verder te ontwikkelen. En dan moet er wat leegdrompelig de mogelijkheden wezen voor eigenaars om geld te komen. Dus en ja, die zaken die geen monument binnen, die vallen nou oerl boeten de boord. En dat zou oors moeten.